één keer in een paar jaar is er wel een artiest of een bandje in deze stad die opstaat en die zegt... Dat liedje van Harry Klorkenstein, daar moet het nou eens klaar mee zijn. Die zeggen nou, we moeten een nieuwe versie hebben. We moeten een nieuw Haags volkslied hebben. Dit jaar is dat de Haagse band Pronk. En daarvan hebben wij George Onkie Hong aan de telefoon. Hey George, goedemorgen. Hey, good morning. Zo is het toch? Ja, helemaal. Nou ja, Den Haag mag altijd blijven hoor. Dat hoeft van mij niet weg. Maar het was wel eens tijd voor een leuk liedje over de stad, toch? Ja, en volgens mij is dat wel gelukt, toch? Ja, helemaal te gek, man. Ja, iedereen die het hoort, die wordt er helemaal vrolijk van. En het is nog niet eens officieel gereleased. Morgenavond bij Park Boat Café gebeurt dat. Ja. Iedereen die het nu hoort, die wordt er wel helemaal blij van. Dus daar worden wij ook blij van. Ja, ik heb hier een... even kijken hoor. Ik had een klein stukje, had ik vanochtend van jullie al een teaser online gezet. 9 seconden. Ja. Waarin we eigenlijk net niet weten wat het gaat worden. Die zou ik nog even laten horen voor de zekerheid. In een grote stad aan zee. Ja, kunnen we net niks mee, George. Ja, dat is een beetje kort, hè? Het heet... Op YouTube staat een iets langere clip van 20 seconden. Oké. Okay. Het heet Deze Zomer. Ja. En Willem Bo, die zit ook in jullie band, toch? Klopt, Willem Bo heeft hem geschreven. Ja, die schrijft hij. Die stond al wat langer, alleen we hebben echt besloten om er zo positief mogelijk liedje van te maken. Ja. Want dat is wel eens anders geweest. Want in 2008 klonk deze zomer zo. Ze noemen me een zwerver, woon overal en nergens. Ik ben te lui voor een uitkering. Toen was er ook... Ja, mooi hè? Ja, prachtig. Was er ook nog een 2013 versie, die gaat zo. Kijk, we komen wel een beetje iets in de buurt. Klinkt al wat vrolijker. Ze noemen me een zwerver, woon overal en nergens. Maar begint deze dan, voor jullie versie, dan hetzelfde weer, of niet? Nee, joh, die gaat... Heel anders. Ja, die gaat heel anders. Het is echt een ode aan de stad. Ik ben zelf uit Hagen naar je hart en nieren. Dat hoor je wel aan mijn achternaam, Onkie Hong. Nee, maar ik ben helemaal nog gek op de stad. En het was wel eens tijd om dat echt goed te laten horen. Ja. Want het refrein, deze zomer blijf ik in Den Haag. Ja, het ging vroeger inderdaad over een zwerver. Maar deze zomer in Den Haag heeft mij altijd zo... ik word er zo blij van dat zinnetje. Ja. Dus ik heb heel lang aan zijn hoofd zitten zeuren. Van mogen we dan een keer opnieuw schrijven? Maar dan echt, dan moeten we het in één keer het ultieme Den Haag liedje maken. Uiteindelijk was die om en dat hebben we gedaan. Hoppakee. En betekent dat we jullie ook op ieder Haags festival gaan zien van de zomer? Ja, dat is wel de bedoeling, hè? Wel de bedoeling, oké. Hey, en morgenavond wordt hij officieel gereleased. Klopt, ja. Onze goede vriend Fred Zuiderwijk. Ja. In Park Red Café. Nou, die heeft er een echt feestje van gemaakt. Die heeft de cheerleader van Adel daarnaast erbij gevraagd. Oh. En we gaan de single gratis uitdelen aan iedereen die erbij is. Dus dat wordt een mooi feestje. Oké, okay, top. Nou, om dat feestje een heel klein beetje te verstoren. Ik heb hem al. Je hebt hem al? In een grote stad aan zee, van 11 kilometer breed. Waar altijd wel iets moois aan de hand is. Is hem toch? Ja, dat is hem. Maar die mag je nog niet laten horen, man. Dan had je hem niet op internet moeten zetten, man. Nee, ik hoef niet per se weg deze zomer.